We gaan nog een lookje maken bij Elin en vandaag gaan we helemaal in Valentijnsthema. L11 af! Ik begin weer met een mooie onderloog. Het heet de Marley Skin al op om de huid te beschermen. En ik ga nu het midden van het gezicht weer een mooie lichte kleur geven. En naar buiten toe werd het steeds donkerder. Tweede kleur, een zachte roze, verder omheen. En dan als laatste nog een wat fellere roze om de onderlaag al wat diepte te geven. Ik ga de kleuren in de onderlaag nog een beetje dieper maken met pressed powders. En ik pak nog een heel klein beetje een tintje donkerder om nog wat meer diepte erin te doen. Dat mogen het wel hebben omdat ze anders wel heel roze is. En dit poederen we natuurlijk af met een mooi glanspoedertje weer. En dit zorgt weer fijn voor een extra shine. Door naar de ogen starten we weer met de wenkbrauwen. Die hebben we mooi weer met in de kleuren matchend met de onderlaag. En de contouren zetten we ook weer aan met roze bij de neus. En ook de ooglook werd natuurlijk roze. Je kunt dit natuurlijk ook met andere kleurtjes doen, dus je kunt ze ook meer naar het rode trekken. Maar ik vind roze altijd wel heel erg leuk en zoet. Kijk nog maar een keer omhoog. Ik zei het al, we gaan een vastelovens liefdeslookje maken, vastelovend. Dus ik ga lekker aan de slag met het maken van hartjes in allerlei tinten roze en een beetje rood. De vuls een mooi rond spits penseeltje helemaal met schmink. En als ze dan 2 keer vanuit dezelfde punt gaan ze stempelen, is het een heel leuk schattig hartje. En die hartjes die ga ik nu neerzetten overal op het gezicht, wel symmetrisch. Dus als ik hem links zet, doe ik dat rechts meteen oog. Ik begin met het grotere. Ik ga dadelijk truc naar het kleinere. En dat doe ik dus in verschillende tinten met verschillende formaten penseeltjes, zodat ze een leuk speels effect krijgt. Als accentje nog witte hartjes ertussen. Dan zet ik nu her en der stipjes neer, ook met wit en dadelijk ook nog met een paar angerkleuren. Die hoeven niet per se symmetrisch neer te zitten. Als de meeste hartjes al aardig symmetrisch staan, dan is het niet erg als dat met dit niet helemaal het geval is. Nog een extra tintje roze. En dan pak ik nu een hele donkere bordeaux rode en dan ga ik her en der om het hartje een beetje een linkje zetten om ze wat duidelijker te maken. De lippen die geven we meer een mooie roze tint. Een mooi glansje. Een glittertje op het ooglid. En bij deze look, omdat die wat simpeler is, vind ik het ook leuk om dat glittertje nog terug te laten komen op de lippen. Weer de eyeliner waar de wimperliemel in zit. Wimper 1, wimper 2. En natuurlijk, net zoals altijd, nemen we de hals ook een beetje met. En dit keer natuurlijk in het roze. En dan is het tijd voor de pruik en de outfit afmaken. Nou, dit is een angervastelovensgezicht. Geen krulke, geen druppelke, geen bloemke.